vanuit Spanje. Welkom in een nieuwe video. De En zomerseries. welkom in Spanje. Ja. Om een nieuwe tijd, hè? 8 uur. Het is lekker vroeg als je om 8 uur bent natuurlijk. Wij zijn er niet om 8 uur. Nee. Zeker niet. Nee. Waarom dat is en meer over de zomerserie Slow Living in Spanje vertellen we aan het einde van de vlog. En dan laten we ook even zien waar we zitten. We zitten wel op ons lievelingsplekje, denk ik. Ja, dit is Puerto Frio. En dat merk je ook in de temperatuur. Bij ons is het vrij warm. Maar hier is de temperatuur toch een paar graden koeler. Vandaag in de vlog, we wouden jullie eerst bedanken voor alle berichtjes na de vorige vlog. We hebben heel veel bericht gehad over de gordijnen. Ja. Veel verschillende, Ja, verschillende heel veel. meningen. We moesten er erg om lachen. Dank jullie wel voor het meedenken. Ja. En ook over de geraniums. Veel tips. Dank jullie wel daarvoor. Ja. Die hebben we inmiddels bijgewerkt. Dat gaan we laten zien. En de irrigatie ligt bij de oleanders. En we kunnen eindelijk iets uit de moestuin oogsten. Ja, dat zijn wel winmomentjes, vind Ja. ik ook. Heerlijk. Ja. Dus veel plezier. Veel plezier. De geraniums. De geraniums, Daar inderdaad. kregen we veel tips en berichtjes van binnen. Maar ik heb ze bijgeknipt, heel netjes. Laat het maar even zien dat mensen het wel kunnen controleren. Kijk maar, ze zijn nu weer mooi. Ja. Er zitten ook allemaal nieuwe knoppen in trouwens. Ja. Dus die gaat heel goed. Keurig, goed werk. Goed werk. Goed Dus werk die, gedaan. die ook. Deze ook. Heel ietsjes bij knippen nog. Ja, er zitten ook weer allemaal nieuwe knoppen in. Dus ja, die gaan heel goed. Die gaan heel goed. En Prima. eindelijk komen ook de Zo'n- Afrikaanse dingetjes Oh, uit. ja. Die wordt ook heel mooi. Ja, kijk, die twee daar, die zijn blauw. En van deze hadden wij de hoop dat deze ook wit zou zijn naast die andere. Maar Die is toch die is blauw. toch blauw. Maakt niet uit. Maar hij wordt wel mooi. Dus hij komt helemaal uit nu. Ja, dit wordt inderdaad een blauwe. Nee, Nou ja, maakt niet uit. nee, dat maakt niet uit. Het is er wel mooi om. En deze is echt in een week ontploft. Ja, die doet het super. Ja, De, moet ja, iets het is, dichterbij halen. Ja, dat zijn hele leuke bloemetjes. ja, Zeer content. Heel Dat is content deze, mee. lieve mensen. Het wordt steeds mooier in de tuin. Ja. Dan de irrigatie. ja, de irrigatie. We hadden, vorige week stonden we nog te vertellen dat dit niet zo heel goed ging. Maar nu hebben we dus de lijn hebben we verder getrokken. De irrigatie in ieder geval. Dus nu hieronder bijvoorbeeld. Ik heb hem eventjes aangedaan. Zie je heel Ja, mooi dan dat... kan ik zo net op het punt niet zien. Ja. Even een andere pakken. Bijvoorbeeld hier, kan je het wel zien. Hier staat hij nu aan, eigenlijk over deze hele lijn. Kunnen we nu de planten water geven. We hebben die onderste lijn even de takken weggesnoeid. Ja, Zodat we er goed bij kunnen. maar je ziet het. Kijk, dit was al redelijk netjes, maar zoals hier. Deze die pikt het al heel mooi op. Ja. Mooie knoppen zitten erin. Ja, en het was eigenlijk allemaal dit. Het kan er gewoon uit. Ja. Maar er komt al meteen nieuw in. En hier zelfs al bloemetjes. Terwijl we zijn nu nog geen week bezig. Nee, En helemaal aan het begin, die kregen nog wel water op afstand. Ja. Maar dit helemaal niet. Dus dit was eigenlijk allemaal dood. En helemaal aan het einde, je ziet overal alweer nieuwe knoppen komen. Kijk, en dit kan er gewoon uit.
En dat is binnen een week. Dit is ook allemaal, ziet er gewoon veel beter uit, het blad. Echt bizar hoe snel dat gaat, hè? Ja, maar een paar dagjes hebben we dit gedaan. Eventjes elke avond de irrigatie aan. En nou ja, dit gaat perfect. Ik denk een weekje verder en het is weer vol met bloemen. Ja. Dus ja, heel blij mee. Ja. Nou ja, dan moet alleen de andere kant nog, maar dat moeten we nog kopen. Ja, op een gegeven moment was de lijn die was te kort. Dus hier gebeurt nog niks. Nee. Maar dan moeten we nog even een keer fixen. En dan hebben we hier ook weer mooi bloemetjes. Ja. Ja, Heel blij mee. heel blij mee inderdaad. Ja. En we hebben een verdeeldingetje hier liggen. Even kijken. Hier. En hier kunnen we dus zeggen de irrigatie aan of uit. En deze is voor de tuin daar. Dus dan vanuit hier geven ze allebei water. Kunnen ze allebei aandoen, dan wordt het een beetje een druppelsysteem. Ja. Of zeg, zoals nu hebben we alleen dus die oleanders aangezet. Ja. En dan strooit hij dus echt. En anders is het gewoon Een irrigatie. ja, een druppelsysteem. Ja. Muy bien. Wij hebben een probleem bij het zwembad. Nou ja, probleem. Luxe probleem. Er zit een lamp onderin het zwembad. Onder het water. En die is kapot, hè, Dan? Ja, die is een tijdje terug is die stuk gegaan. En ik heb bij het zwembadbedrijf, die we af en toe bellen als er wat met zwembad aan de hand is, heb ik een offerte gevraagd. En blijkbaar hebben echt hele scherpe prijzen. Maar blijkbaar zijn die zwembadlampen, die zijn erg duur. Als in €290 per stuk. Daar schrokken wij wel een beetje van. Ja. Dat die zo duur was. En dat is prima, maar nu gaat ook wat andere dingetjes, zoals hier heb je een skimmer. En daar is het klepje van kapot geraakt eigenlijk. Ja. Maar we willen het wel gemaakt hebben. Maar nu nog even niet. Dat is wel, We kunnen nu ook gewoon overdag zwemmen en dan maar niet met de lamp. Ja. En trouwens, we hebben natuurlijk rondom het zwembad ook verlichting. Alleen niet in het water nu. Dus het is niet zo heel ernstig. Nee, het Het maakt staat niet... wel mooier als die aan is natuurlijk. Ja, maar ik schrok gewoon echt van de prijs van één lamp. Ja. Blijkbaar moet het dan heel duur zijn. En je moet ook, tenminste het bedrijf, ik neem aan dat ze dan een zwembroek meenemen. Want je moet het lampje eruit schroeven. En die is wel waterdicht, maar je moet er wel bij. En die zit ongeveer 1,5 meter onder water. Ja. En ik ga dat zelf ook niet doen. Dus dat wordt nog een volgende aflevering. Ja, we hadden eerst gedacht, we kunnen het misschien zelf, hè? Want we hadden wel Filmpjes filmpjes bekeken. bekeken. Ja. Maar we gaan het niet zelf doen. Ik vind het best wel een dingetje om met elektra en in het water en zo. Nee, dat gaan we niet niet doen. zelf mee aan de slag. Als er iets niet goed gaat en je denkt, oh het is opgelost, ik spring erin en het is niet goed. Nee, Ja, dan moet jij het eerst testen. ja, het is goed. Dus dat laten wij doen. Of we doen het zelf en we organiseren een poolparty. Kom maar, Als jullie het goed mogen er gaat, dan allemaal kunnen in. wij ook. Dus ja, dat vonden wij bijzonder. Ja, Maar goed, dat schijnt heel normaal te zijn. maar misschien kijkt er iemand in de buurt die tips heeft of het kan. Goedkoper. Laat het ons weten. Ja, want er komen ook nog, er komt BTW komt over die prijzen heen, er komt voorrijkosten bij. En de offerte die wordt aangepast omdat er wat meer dingetjes stuk zijn gegaan. Ja. Dus ja, krijg je er allemaal gratis bij. Ja. Het hoort er Niks allemaal aan te bij. doen. Dat is als je huiseigenaar bent, ja, dan moet je gewoon bepaalde dingen onderhoud geven. Soms is het duur, soms is het een paar tientjes. Maar Maar het kost altijd geld. het kost altijd geld, ja. We kunnen niet even de huurbaas bellen en dan zeggen van, goh, kun je de lamp vervangen? Misschien kunnen we de makelaar bellen om te vragen of het onder garantie valt. We kunnen eindelijk een beetje oogsten. Ja. Nou ja, we hebben van de... Dit moet er trouwens ook af.
van de tomaat al vaker wat geoogst. En die zijn echt lekker, hè? Ja, heerlijk. Heel zoet. Ik vind het ook altijd een winmoment dat als je dan dit kunt verwerken in je gerechten. Ja. Dat klopt. Het is wel een gevecht tussen ons en de wespen hier. Zo. Deze is zelfs wel een beetje te ver. Ja. Ik heb wel... We hebben nu natuurlijk dit jaar het heel klein, alleen in de bakken hier. Ik heb wel zoiets van, oh, ik vind het echt heel leuk. Dus volgend jaar gaan we het wel groter doen. Ja, sowieso. Dan gaan we ook echt grote bakken zetten in de tuin. Daar zijn we al wel over aan het kijken waar dat dan kan. Hier gooi ik nog wel nieuw in. Dit kan eraf. Die ook. Die ook. Zo. Die zijtakjes moeten er even af. Er zitten wel weer allemaal nieuwe bloemen in. En deze staat hier wel goed. Die andere tomatenplant die daar op dat bankje staat, daar groeit nog steeds niks in. Volgens mij is het gewoon daar te zonnig? te zonnig. Volgens mij staan ze te veel in de zon. Aardbeien, heerlijk. Die zijn ook Ja, echt lekker, hè? Erg lekker, ja. Ook heel zoet. Er zit nu niet zoveel aan, want we hebben er al heel wat afgehaald. De andere plant ook trouwens, er zit nu even niks aan. Kijk, hier groeit nog wel allemaal weer nieuwe aan. Hier zitten al bloemetjes weer. Dit mag eruit, dit is dood. Zo. En deze, onze jalapeños, daar kunnen er ook 2 van uit, zag ik. Die was een beetje... Ik vind het wel bijzonder dat hier zowel groene, maar ook rode in groeien. Ja. Deze hebben we nog niet geproefd, dus ik ben heel benieuwd of die lekker zijn. Deze kan er ook uit. En hier, deze, die moeten we even ompotten van de week. Ja. Dat is de artichok. Ondanks het feit dat het heel langzaam gaat, ik weet niet of dat normaal is eigenlijk, groeit het wel. Ja. Het gaat alleen niet zo snel. Nee. Maar, Een mooie opbrengst. toch? Ik ben er hartstikke blij mee. We moeten ook nog eventjes naar de andere kant. Kijk, dit zijn de paprika's. Die groeien wel prima eigenlijk. Deze ook. Die heb ik een beetje beschut ertussen gezet. Dus die gaan niet zo heel hard, maar het groeit wel. En de komkommer, deze kan er wel af. Ze zijn ook allemaal niet zo groot, maar wel echt lekker, hè? Ja. Ze zijn heerlijk. Deze was niet meer goed, zag ik. Die mag er ook af. Zo. En dat dood blad moet er af. Zo. Dat hou ik er wel bovenop. En ik denk toch dat hij hier gewoon echt te veel zon krijgt. Ja. Je ziet dat het blad een beetje aan het verbranden is. Maar ondanks dat groeit hij wel. En hij blijft hier, kijk hier bovenin zitten ook weer, komt ook weer een bloem. Dus hij groeit wel. Maar hier, kijk dit zijn allemaal eigenlijk komkommers, maar die verbranden gewoon. Dus die groeien niet verder. Dus hij staat hier eigenlijk niet zo goed. Maar ja, dat is ook een goede leer. Daar leer je ook weer van. En deze, De tomaat is dit. ja, die blijft groeien. Hij groeit alleen maar in de hoogte.
Maar je ziet wel, hier bovenin bijvoorbeeld, er zitten allemaal hele kleine knopjes van bloemetjes. Er komt elke keer wel bloem in, maar er Zoals gebeurt hier. verder niks. Dat verbiedt het dan ook, er zit niks in. Dus dat is ook een beetje zonde. Oh, kijk hier, Oh, Nou. kijk. nu ik het er net over heb. Ik ben wel benieuwd wat voor tomaat het is, want die groeit wel anders. Ja. Oh, die had ik nog niet eens gezien. Kijk nou. Lijkt wel een aardbei. Oké. I stand corrected. Blijkbaar doet hij het dan toch. Even de diefjes eruit. Of dieven heet het volgens mij. Kleine dingetjes weg. Zo. We houden het in de gaten. Als er ingroeit, volgen er vast meer. I gotta love, love. I gotta love, love. I gotta love, love. I gotta love. Some people say money gets you everything, but it don't make me happy. It's not the reason my heart sings. 'Cause what I've got, you couldn't put a price on that. 'Cause I got something real. 'Cause I gotta love, love. I gotta love, love. I gotta love. I gotta love. Some people cool, some people try to get by. If you don't have a reason, it's hard to make it all worthwhile. 'Cause what I've got surely makes the world go. Kijk, hier heb je water, maar daar kun je helemaal verder lopen. En dan heb je allemaal gaten in de berg. Er zit een bron, denk ik. Er zitten wel kranen aan. Maar dat komt ook uit de berg, het water. Ja. Het cirkelt hier gewoon uit. Het is wel een kraantje. Ja. In onze achtertuin. Ja. We zijn hier eigenlijk nog nooit geweest. Nee. Tussen het water en het land. Wat leeft hier? Wat leeft hier? Kikkers. Libelles. Ja, die hebben we bij het zwembad ook genoeg. Het is echt helemaal een wandelroute. Pas je op voor slangen? Ja. Grappig. Ja, dit is water. Abeghera. Water. Ding. Dat is wel mooi. Ja. Wij komen dit soort dingen altijd tegen als we niet zijn voorbereid. Ja. Het was eigenlijk niet de bedoeling om een hele lange wandeling te maken. Het is echt meteen weer heel mooi. Dit is een bloemenroute, denk ik. Zo eigenlijk. Ja. Daar ligt ook allemaal water, zie je dat? Stroomt water inderdaad. Niet veel. Daarom kun je dit natuurlijk volgen. Dat houden ze zo. Ah, kijk hier, daar kun je het beter zien, denk ik.
Ja, dat is meteen de vraag beantwoord waar die kikkers vandaan komen. Ja, Bij ons in de tuin. nou ja. Tijdens de zomer, vorig jaar, Mhm. hebben wij een stop gedaan. Zijn we gestopt in de zomer met vloggen. En dat doen we dit jaar niet. We gaan gewoon door. En wij dachten, de vlog is eigenlijk best wel heel veel werk om het te maken, om het te bedenken. En dat doen wij altijd vooraf. En we dachten, in de zomer gaan we dat niet doen. We gaan het gewoon filmen wat er gebeurt. Ja. Toch? Ja. Dat was een beetje het plan. Daarom noemen we het ook slow living. Want ja, het is niet elke dag fanfare. Soms gebeurt er gewoon niet zoveel. En we laten gewoon zien wat er zo al gebeurt hier bij ons. In de zomer, want In er de zijn zomer. zomerfeesten onder andere. Ja. Dus gewoon wat er voorbij komt en we doen het gewoon lekker rustig aan. Daar houden we van. Ja. Dus dat is een beetje het plan voor deze zomer. En we kregen van een aantal mensen al meerdere keren de vraag: is het niet mogelijk om op zondag de vlog wat eerder op de dag online te zetten? Dat kan. Omdat helemaal in de zomer kregen we van ja, einde van de middag zijn we vaak weg als het mooi weer is. En dan komen we er niet aan toe om de vlog te kijken, kan het niet eerder. Nou. Nou, dat kan. U vraagt, wij draaien. Ja, dus vandaar dat de vlog nu eigenlijk al vanaf deze vlog om 8 uur online komt op de zondag. Ja. Ja, dus dat is de huishoudelijke mededeling. In ieder geval juli en augustus. Gewoon een vlog van alles wat er voorbij komt. En we weten het ook nog niet. Nee, ja, ik We weet doen wel het gewoon lekker rustig aan. algemene planning om een beetje wat aan de hand is in de dorpjes rondom ons. Hebben we vorig jaar ook niet echt meegemaakt, want er Nee. waren heel veel in Nederland. Klopt. Nu niet. Ja, jij nog 1 weekje. Maar dan zijn die feesten nog niet begonnen, dat is in augustus. Ja, Dus ja, dat gaan we ook allemaal zien. En nou ja, er is genoeg te doen, maar we doen het vooral lekker rustig aan. Het is zomer, het is heet. erg warm. En we kregen nog de vraag, gaan jullie nog op vakantie? Nee, wij Want, zijn op vakantie. Kijk, wij zijn hier op vakantie. Dit is echt letterlijk 5 minuten rijden van ons huis. Ja, Wij ik had waren het- hier bijvoorbeeld nog nooit geweest. Nee, ik liep bij toeval liep ik hier naartoe. Ja. En nu blijkt dat er dus een bronnetje in de buurt zit. Allemaal water loopt hier doorheen. En het is ook heel leuk aangelegd, vind ik, met allemaal informatiebordjes. Ja. Maar ik twijfel of hier heel veel mensen gebruik van maken, want het ligt zo achterweg verscholen. Ja, je ziet het bijna niet. Je moet het echt, ja, toevallig dat jij die kant op liep. Ja, ik Dat dacht, staat ook verder niet aangegeven. nee, helemaal niet. Maar wel leuk. We zijn nu natuurlijk weer niet voorbereid, as usual. Maar we komen hier zeker nog wel terug. Dan moet je wel even water meenemen. En Ja, water, even wat een eten. ander of zo. moment van de dag, want het is natuurlijk heel warm nu. 34 graden. Maar wij gaan dit sowieso nog een keer opnieuw bezoeken. Ja, Want dit is wel heel leuk. ja. Echt letterlijk in de achtertuin. En dan nemen jullie ook mee, uiteraard. Uiteraard. Wij lopen nog even verder. Nou, dat was het alweer. Dank voor het kijken naar de vlog. Ja, ik vond het weer woest gezellig.
We zijn wel benieuwd. Wij gaan dan wel niet op vakantie, maar gaan jullie wel op vakantie? Ja, Laat het misschien. eens weten in een reactie. En ben je dan toevallig ook in Spanje? Ja, in de buurt. Dat is wel informatie die belangrijk is. Vinden wij wel interessant om te weten. Ja. Laat het eens weten, we zijn heel benieuwd. Een like, zijn we altijd heel blij mee. En commentaren graag in de reacties. Dank jullie wel daarvoor alvast. En voor nu een hele fijne zondag. Graag tot de volgende keer. Tot de volgende keer.